Maar toch ook vooral voor de hele concrete afspraken die we hebben kunnen maken. En ik werk bijzonder prettig samen met gedeputeerde Den Heijer. En het is ongelooflijk fijn als je zo kunt samenwerken om echt concreet meteen spijkers met koppen te slagen. Dus dat hebben we ook gedaan. Concrete aanleiding om te komen was de bibliotheek. We hebben daar ook een intentieovereenkomst over afgesloten. Met als doel te kijken wat er nodig is om de bibliotheek hier zo op niveau te krijgen dat die voldoet aan de eisen van de bibliotheekwet. Dus echt alle functies kan omvatten. We gaan kijken wat daarvoor nodig is en dat wordt nu echt in een concreet plan uitgewerkt. Dat was de concrete aanleiding en het is mooi dat we die stappen kunnen zetten. Ik ben ook zelf bij de huidige bibliotheek op bezoek geweest en ben er ook echt van overtuigd geraakt dat het zeer nodig is dat dat gebeurt. Voorts hebben we ook gesproken over het hele culturele terrein. En wat is er nu hier nodig om ook op cultureel beleid stappen te zetten? Een van de concrete dingen die daarbij ter sprake kwam was bijvoorbeeld dat het soms lastig is voor culturele instellingen hier om een beroep te doen op de Rijkscultuurfondsen. En de kans die we daar nu hebben is met een pilot van het Prins Bernhard Cultuurfonds die hier ook ter plaatse zal optreden als loket voor de Rijkscultuurfondsen en instellingen ook kan begeleiden om daar steun en middelen aan te vragen. En net zoals ik dat ook in Nederland doe met heel veel steden, zullen we ook met Bonaire gaan werken aan een convenant op het gebied van cultuur. Om te kijken waar kunnen we nou samen optrekken, waar kunnen we elkaar versterken. Uiteraard heb ik ook een aantal bezoeken afgelegd in het kader van onderwijs. Zoals u wellicht weet zijn we ook in het kader van het vierlandenoverleg met Caribisch Nederland in gesprek over hoe kunnen we nou zorgen dat studenten die vanuit Caribisch Nederland komen en in Nederland komen studeren, beter worden begeleid en beter worden voorbereid. Daar loopt op dit moment een onderzoek naar, in het kader van de regiegroep Bormans. En we hopen daar in het vierlandenoverleg begin volgend jaar